weten dat heel Holland Limburgs leuk. Maakt de Limburgse Rolf zijn entree. Hij heeft chique handelswaren in de aanbieding. Ik heb een Montblanc meegenomen. Ik heb die van een veiling gekocht. Dat is een hobby van mij. Veilingen voor hopelijk goedkope spullen te krijgen en van een goed bedrag weer te verkopen. Ik heb er €360 voor betaald en die waarde is tot €500. Dus het klinkt goed. Handelaren willen natuurlijk ook nog wat verdienen, dus we zullen het zien. Ik hoop dat ze alle 5 interesse hebben, dat ze het elkaar gaan opbieden. Dat zou natuurlijk ideaal zijn, maar ik heb geen tactiek. Ik vind het heel spannend. Nu gaat het gebeuren. Hè? Ik heb iets moois meegenomen voor jullie. Alsjeblieft. Dank u wel. Ik ben Rolf. Ik kom uit het mooie Roermond. En ik kom jullie deze pennenset aanbieden. Kunt u er iets meer over vertellen? Ja, ik heb die gekocht op een veiling. En dat is een hobby voor mij. Ik vind het hartstikke leuk. Spannend om op andere mensen te zien veilen. Ja. En ik verkoop het dan weer. Leuke bezigheid. Ja, dat vinden wij ook leuk. Geen idee, jongens. Ik begin €250. Kijk. Het is niet echt mijn specialiteit. Ik vind het mooi, Ja. maar daar houdt het bij mij een beetje bij op. Ja. Ik wil ook wel bieden. Dan bied jij eens maar. Nee, Rolf, ik zit in ander vaarwater. Want mijn moeder heeft een kantoorboekhandel gehad. Dus ik heb thuis best al heel veel van dit. Ik heb het al. Oké. Ja. €350. 400. 450. 5. 550. 6. 650. 7. 750. Dan gaan we hard tegen elkaar opbieden en dan begin ik nu ook al even te denken. Ik vind zelf persoonlijk de manchetknoop vind ik het leukste stuk eruit. Ik ben zelf gek van manchetknopen. Ik heb een grote collectie. Ik draag ze graag. Ik ben ook nog op zoek naar een nieuwe pen. Alleen ik ben bang dat als we bij zulke bedragen uitkomen, dat we dan... voor 1 pennetje die ik zelf ga gebruiken en een sessie manchetknopen wordt het mij iets te gortig. Dus ik ga hier niet overheen over dit bod. Oké. Wat vind je ervan, van het bod van meneer? Wat staan we op? Wat staan we op? Wat staan we op? Wat staan we op? €750, meen ik, hè? Ja. Oh, ik hou het mee eens. Ja? Positief verrassing. Positief verrassing.